Pieza por la gatita hopi. Un chiveste tince ya será un poco moli. Tiene blanco es un preto muy chiqui. Ma el da que de su preferí. Con combinación es el amor de todo. Tradición Mr. City, c'è una boncita pidi, ma inta media tardi, you wanna cari cari. Tu sorti soba o sorti, capito a sope yorti. Tempo un poco fututo, fugi manteca con suco. Culetti o calnetti o un poco coffee. La rincon fungi po scarsa, ma fungi no po capa. O si fungi po scarsa, ma fungi no po capa. Famiglia Tite, Mandoce. Coetín, varios nombrados as de oro, solo de para arriba, tus manos, con buen papel, arroz y batata, no por igual a su fama, nanturta can chiqui, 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 ay mi mamá duchi, mi funchita, mi funchi, ay mi mamá duchi, Colombia, sí, sí, mi funchi. E bom panide um programa preferido aqui na Mi Deporte 94.7. Ave com outro programa deportivo, cancanha com deporte local e deporte internacional. Também nós lá tínhamos invitado na Jawe, nós invitado de Jawe tá Jermaine Vencer junto que coach nang com a bine sin equipe Ado de Narcamp, que lo vai tin durante a semana aqui, com escoltan também que tem presente, nós lá vai papi com na riba é diferente tópico nang que lo vai toca para nós mucha nang boneriano que vai participar aqui na camp. Essa aqui tá lo qual que também tem para awe, pero me tabisabo, lá nós começar com internacional, me tabisabo para meu vega com a era, tabata cancan caliente equipo de Espanha, passando ribe equipo assim aqui, preparando para chegar Inglaterra, e inglês na Arábia, Belém, mas cop depois de vega, pero não porra cambia o final resultado. Espanha, campeão europeu 2024, me avisava de tremendo wega. Me querer para hopi, se botar eigenlijk analisar voetbal e a volta também Europa Cup, me nota querer que o meester tá surpresa que Espanha tem casal campeão. Espanha seguro ora toca dois equipes aqui
de tanto Espanha como Inglaterra. Espanha, seguro, tava is um kuta eigenlijk mais prominente para ser que vira campeão. E favorito também, em caso que para sair campeão, que no momento que Espanha a gana é partido, me te quer para Juventus, que não está surpresa, pero lo qual que sim me te quer uma surpresa e também é jovem, com award também corona como é jovem de mais talentoso, ou é jovem que a sobresalir mais tanto em Copa Europa. Aí na Europa tá Jamal é muito homem aqui com a cabeça de 17 anos já sabe e abira campeão de Europa com 17 anos e dia já domingo e também corona como é jovem que a destacar mais tanto durante a Europa Cup aí na Europa jogador de equipe de Barcelona está ponendo score não tem que ir a Ansu Fati pero nós cinco pensa se seguro que nós está dizendo é muito homem que hobby mas dando éxito que Ansu Fati estava da ting pero me não diga eu ainda me sabe sim pero Ryan é muito homem que não está Ansu Fati a mim não te não diga a mim não está fanático de Barcelona pero é maneira que Ansu Fati estava da hunga tá pondo como está wakwega na de Barcelona diz para mim mira muito homem aqui hunga bala lo qual que se me notem ainda me notem mesmo coisa me te quer nada diferente tipo de jogador também Ansu Fati mas tanto tá para seus skills não sua rapidez que tá dentro do pia é maneira que tá é habilidade que é tem para passar o jogador ora não topa riba que man essa aqui tá é maneira to botar mira toch é futebol inteligente de é jogador de Jamal aqui toch portar não botin comida não toch riba diferente nível pero é chutar tudo os hobby talentoso riba edad hobby young também nada assim doorbraak para equipo de Barcelona e aqui também tem equipo de Espanha chamar europeu campeão para 17 anos mas nem me explica e dia e seguro donando tremendo futebol com bonita assist também para assim que é promegol por abrir uma realidade para Espanha depois ganha também para score de 2-1 essa aqui seguro estava tratando no 5 bisa Europa Cup e depois tem é fenômeno começar a tomar lugar que ora bota mira mas ora também é maneira me te quer também tá turcos ronti Copa América a cai também né tem temporada roupa difícil na América caminha bota tem com é sucesso com suceder com Trump maneira você só tem intento eigenlijk de assassinato riba Trump subida net um par de dias prometo depois botar em abo que também evento grande assim aqui a minha milis ongeveer prometo de quase 68,000 gente por dentro do estádio aí na Miami Gardens que man ora botin Hard Rock Stadium caminha depois botin com mira com malechornang a quebra porta de entrada caminha nota tem segurança e assim massa de gente a plama dentro a estádio essa aqui é pone com o vega começar hora mais late com emestera começar depois que já acaba tá tem diferente comentário não caminha bota visa com tá halftime quando tem planear com Shakira de 5 minutos o já acaba não acaba de muito bom ter seca futebolístico não e também te quero na minha personal também se tá algo me te quero no momento que bota assim tá guarda assim Feliciano botinho guarda hora mais para mim que o vega começar o vega acaba quase 16 horas da noite que man me te quero essa aqui seguro para uma dona não tá algo que tá fácil pero all by all nós amira tremendo final de Copa América e não se tem surpresa de com me te quero é favorito para Gana tava equipe de Colômbia mirando também na prestação e equipe não com a topa começar a eliminar também para se que chega caminha na mesera chega bota mira que Colômbia também a duna ora bota que com a percentagem de toque de bala e quanto não tem bala de não poder essa aqui por meio de Colômbia tem mais balas que a equipe de Argentina e hope já é também assim que a equipe que portar mais balas ou que nota hinca gol e outra tem chance e assim que marca gol então essa aqui é chance que a tarde para chegar assim para começar vai tempo normal de 90 minutos e depois vai 5 minutos até de 2 tempos bota mira que a equipe de Argentina
ta sali bij de lanti assim que etapa nada, faltando después de gol que diz algum minuto mais, dan Assadi será defensa e assim que titulando campeão de Copa América 2024, ganhando 1-0. Naturalmente, ora bota mira também, sim ganha a equipe de Argentina, ora bota mira cambio também, ora bota aceita é bom, você como futebolista, você tem que compreender, no momento que você tem bom cambio na riba banque, essa aqui é algo hope essencial para cada equipe, seja uma equipe local ou internacional, essa aqui pode determinar a diferença entre ganhar ou perder. Então, pode mirar que no momento que a Argentina se cambia na bem, não tem um jogador que tu vai de qualidade que não pode subir. Nós podemos mirar também com Messi, ei, vou ver aqui porque de que, pero ayer Messi a llorar, então tem que câmera vai de um paribiano. Homem que está água na uova, quando tem gente para consolar. Em dado momento, a mim mesmo fanático mesmo, mas mesmo tem duelo de homem, de maneira que está chorando, me mete ai baby, ai chuchu, tá como te chora tanto assim de mim? Pero verdade, me te quer hecho tá, não como te tem duelo, está mais bem como coração futebolístico, no momento que você compreender quão importante final assim está. Você compreender quão importante final assim está. Então, que você tem que usar a coleção de qual mesmo mira também tem vídeo que é mesmo vira supia. Então, essa aqui é a causa que sei. Pero all by all, me te quer para fanático de futebol, não por mira dois tremendo vega e era a mim seguro a desfrutar de dois vega. Então, me te quer essa aqui seguro também vira bom battle, ora Argentina, só tem falta Argentina, mas é topa equipe de Espanha também, que vai nessa aqui também não sabe, tem bom vega mais para mira, seguro, me te quer essa aqui, outra vai estar assim Messi, pero me te quer all by all, nós como fanáticos de futebol, que é o deporte mais grande mundialmente, essa de mira bonito partido, está de lamentável qual que sucede na América, assim, de maneira com ela vai, então, me será tarde, hora para chegar, pero penso que sabaiwak futebol na Sul-América é loucura rondou de futebol para o fanático na estadião promeco vega durante vega etc da algo que está conhecido e que está algo que praticamente vou começar a considerar hasta normal ora tem vega na grande de final assim aqui em Sul-América. Lá que nós ponemos spotlight orado também riba nos deporte não local. Nós temos que bisa, não podemos com emocional e com contento, metade bisabo com nós emocionando de Pony League e 8 Wolfpack, na busca de turma maneira para em contato assim aqui com o coach, para mim não sabe quando tem permite que para hora na chega boneiro Manson, me atende com isso que vi vários caminhos. É logro de egai chiquito na que foi hora team, doesn't matter com que essa ali vai representar nos bandeira e logra me te quer nos meses celebrar essa aqui em grande. Me te espera também que o governo de Bonaire tomando tempo, deputado de deporte, lanta foi sonho, mira que como o país está logrando, que como muita não está sendo em diferente rango de deporte. Passou, não te sei só. Ora, boa também, atleta. Se me tenho que começar a papia de nos deportistas, diz é final de weekend, é gran logro, me querer também estar campeão de equipe de 8 Pony League, a sair campeão aí na América de beisebol. Sem dúvida, tremendo partido, não? Então, sem ganha, é muito que a Sadi duna fora de coração para Bonaire completo e não merece todo elogio que está vindo para a banda. E naturalmente, ora eu tenho que saber que me tenho que bisabo, se não está gana, então, você está apertar, é muito que não põe nos em suspensão, é muito que abai, não a turma, não coisa na sério e quereme, Deus, não assuta. Ora, você mira também depois, é muito que é sair campeão na América, você atende atletista, você está na Corsou, e não há bem com por meio, eu tenho que ver, eu tenho que ver nesse que vem, quanto medalha é muito que eu tenho 6 de ouro, 3 de prata, prometo que eu vou pagar louco, lá gami wak preciso com o avô, por isso me tem Erika mandei para mim que nem coisa para também riba Facebook,
Aqui não é tabisa com alegria e família de SV Athena a participar e weekend aqui na Corsona evento de Trupial Classics 2024. E competência estava da forte entre países e isla não a participar, incluso nos islas de Bonaire. Nos atletas não a gana diferente disciplina. Total nos alogra bincas com Feliciano, se me bisabo que muito não quer vai na bincas com medalha back de atletic. Quanto a bolo bisa, bota querer quanto medalha na lobinho ni? Especial de atletic vai corsou e na pique medalha bingo ne Bonaire. Quanto medalha bota querer na lobinho ne de ganamento? Ah? Uno? Pone 20 riba Jeruman para que tu 21 medalha, 6 de ouro, 10 de prata e 5 de bronze. Ai não, para que tu só na tomita querer? Tá chega momento no wake up. When tem wekker para mim que nós propõe gewoon assim que lante governo de Bonaire ora tá chega no rango de deporte. Lanta na mi tem kubisa. Ora nós sabemos de governo de Bonaire, me quer laga em the bond que durata for. Passou mita mira que em the bond está sendo bom trabalho e tudo caminha não tem presente e não também tá forma parte eigenlijk e tá parte de nós verlengstuk de nosso governo, pero me que bisa essa aqui nós sabemos que semana passada a Gianni francês e de Jean francês de nosso programa que duidelijk explica que para deporte não caminha tem deportista não individual que tá saca cara assim aqui e lo qual que não tem mester para participar a mim tá piano que não com flat a mim tá piano que não dollars e sem que não tem mester para participar essa aqui seguro não tá chega e mester eigenlijk fundo que está cria para emocionar que conseguir sacar cara. Você imaginar um país de apenas 25 mil gente, então você vem back com 21 medalhas do tour e país na ronde boco tá roupa mais grande cubo. Se nós não tá realizar esse nós cinco realizar. Você imaginar tem país chiquito, maneira de apenas 25 mil gente, você vai com grupo de 8 mensen, então você vai participar na mina internacional, na mina da time de América, time de China, time de Aruba, e você logra sair campeão mundial. Mita querer time já nos nota para que tu é talento não que nós temos aqui na Bonaire e que nós logra com ele. Me que para nós para que tu de como para nós puxa mais. Lá me sala explica você não coisa. Turcos está determinar tá com emoção que por treino e Kiko tá dentro da disposição que assim que para não poder chegar na G. Hecho tá nós temos dois, eigenlijk 3 velden que não de terra na rincón e 2 na praia que de softball e de leather league que muito aqui por treino. Essa aqui se me não tem errado, talvez me espera que não que não. Mesmo coisa que o futebol não tem que compartilhar essa aqui entre diferentes times não, para se que tem oportunidade de treino, não tem que compartilhar essa aqui entre diferentes seleções não também que eu sali. Essa aí que man que nós treinamos não tá hope, pero hope limitado. Me tá garantizado o time não que Bonaire a logra gana aí na América, tá time não que tem na próprio veld e se que não quer na lo por trein 7 dia para semana mês, que essa aqui não tá possível na dos países de Bonaire aqui, passou nós tá compartilhando os veld não de Leather League, nós está compartilhando os veldas de softball, mesmo coisa que nós está compartilhando os veldas de futebol e todo outro deporte que tem aqui não. Então, esse está pone que no momento não que nós chega assim aqui e sai de spotlight, que nós atleta não que destacar do exterior, me tá querer mas que tá hora aqui que atleta não que porta bem back e cada momento que não tem back que não pode de triba algo fabuloso. Me não te sabe que como é coisa aí medalha não tá algo que não tá orgulhoso de dizer. Pero você aqui lota great é atleta que chega back no deputado de deporte off, nós deputado não com braça abrir também bisa na você aqui começa nós também só para você não tem weekend stay caminho para você celebrar ou seguir celebrar nós só para você seguinte evento não tá que você tá deportivo só pero que você pode de tal maneira team building que você não tá vai corso of que tá
cria espaço para valorar o jovem aqui. Mesmo que é atleta de atletik, você aqui que nos pode ajudar você não né? Tur sapato de carreira novo para tur mucha. Menos aqui que tur tem mestre de diferente categoria não é, pero importante tá que nós não para que tu riba a situação aqui e lá não passa por bem, que merita post riba Facebook para broma com ele. Of Feliciano, vou para me seguro quando tinha post para mim riba Facebook, não tem post para mim riba Facebook, saca portrait, saca de corrente, of this chega saca portrait, braçar assim que atleta na tour e depois não tá lá que tem nada mais, mensen, não tomar mina malo, nenhum ende que tá dentro do governo, of que tá assistindo é deputado de deporte não, of den passou a trobe a mim tá papi na tour, passou tá, segundo tá 3 deputados tem portar não tá escutando, outro sim, pero é mais bem para só para nos valorar lo que está de nós. Só para nos valorar lo que está de nós. A mim não tenho nesse de patriótico de política. A mim está papiando de patriótico de ser boneriano. Para nós turta forma parte dessa aqui. E conosco que significa para viver em um país chiquito assim aqui e destacado em exterior. No momento que nós logra essa aqui, mensen, me que para nós tur como boneriano, põe nos schouderbouw de essa aqui. Mas só aqui me está papiando ora na abo. Abo que também está pinang. Porta é granito chiquito que tem portabo para ajuda que sei. Para assim que engrandecer é deporte que está eigenlijk o coração está mais pegado de. Passou. Lá nos visa tem certo deporte não tem hobby, exposição que não está ranha. Maneira um futebol está toda hora dentro spotlight, não somente na Bonaire, round mundo. Pero certo deporte na maneira atletic, onde toda hora dentro coisa. Nós temos visa que sempre tenho papel, pero é parte de Little League também com a binta lanta cabeça para a aqui com o beisebol. Uau, sua, tremendo trabalho com toda a equipe na que a binta hasi e tá dando show, algo que para hopi ainda não tá para que tu logra bem back. Você com contento a mim tá como pessoa com o deporte na coração, que tem maneira que você não que pode ser diferente deporte, papiano de atletic, beisebol, waterpolo, lasma mira basket, ata para que tu a mim tá lubida quem acabe com ouro aí na Duitsland, quem Amado Vrieswijk, de mês weekend, com botim, com U8 tá sali campeão. Atena tá com 21 medalhas de banda, botim Amado Vrieswijk tá sali campeão aí na windsurf na Alemanha. Essa aqui tá boiando na Bonaire. Me quebra você lanta com duche bom simang a veriba jaluna, com você simang também tá llenar cancam de bendição, para sombra você tem que realizar com Bonaire tá bendicionar de forma e maneira não. O tour nós sabemos delante de progresso imenso. Então eu sei que sem conta com meu brother, assim que me te bisabo, a ver me cabe post também para mim Facebook me tá sumamente orgulhoso de muito homem aqui, passou tour ora com essa ali para fora, me te querer, me tinha anisano, e gai que sabem, e veron frital, me tinha conhecido biading den programa aqui passou segundo cada vez que o homem vai que vai a foder no último ano sempre ela vem aqui não eta tá para arriba podium e veron frital den karate também den Caribbean Championship ela sale na de 3 lugares que ainda tem 2 peleas brincar 2 ganhar e ela pera 1 peleia me tinha começado cancan de deporte positivo, bendicionar, assim que de tal forma que nós portamos fim de semana aqui. Me por seguir mais, você tem na minha clave, você boneiro tá bendicionar, nosso deporte tá bendicionar, me te espera que isso aqui tem wake up call, que o turco tem eigenlijk. Den rango de deporte, se botar do nano mancaba streque braça, mensa. Não me sabe, me tá sumamente contente de turco te ajuda e que cita mira a importância dessa aqui. Pero nós tá cai chiquito, me tá com flat, me tá bise, nós tá cai chiquito, hora tá chega na dona tique mais avançado, para muito não que pode chegar, tique mais leu. Bang nos turco por saca no man
pasiniki doen een elogio na toere rango dan die deporti con nossa sogra sorbe sali. Mientras tanto, mi invitado ng Adrenta, mi tabay switch over bij na Hollandes, paso is het aan het papja Feliciano. Ik ben niet bontari. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom in ons programma. Dankjewel. Ik zie hele mooie shirtjes met de naam ADO Den Haag op over heel hier in het programma. Ja. Jullie zijn natuurlijk deze week hier en vandaag beginnen we met ADO Den Haag kamp op Bonaire. Ik denk dat dat vanuit ATIP gebeurt. Dus ik wil dan beginnen met de persoon van ATIP zit hier. Dat is Jermaine Winster. En daarna mag jij voor mij voorstellen, want ik ken natuurlijk de namen niet, wie het zijn die hier op het eiland zijn en waarmee zullen ze dan gaan helpen gedurende deze hele week met de ADO Den Haag kamp. Ja, ten allereerste ben ik blij dat we hier mogen zijn, ons verhaal mogen delen. Ik heb een hele goede vriend van mij die ik vanaf de jeugd ken, Giliandro. Die eigenlijk bij de een jeugdscout is die op het veld gaat en talenten opzoekt. Met het idee kwamen we er eigenlijk bij, zullen we niet op de Cariben doen, want er is talent. Misschien niet evenveel als Nederland, maar er is zeker potentie. Daarmee heeft hij Gerard een bericht gestuurd en die was heel enthousiast daarover. En heel open om daar wat mee te gaan doen. Zijn we gaan brainstormen. Zijn we net op Aruba geweest. Hebben we ook wat talenten gezien. En ook trainingen mee kunnen helpen en geven en doen. En nu op Bonaire, waarin jongens staan te popelen. Om ook te kijken of er talenten zijn. En als het niet of is, hoeveel talenten er zijn. Want wij spreken altijd in een positieve vorm. Maar wat belangrijk is, we gaan een plezier hebben. We gaan nieuwe dingen leren. En voetbal in het midden zetten. Oké, gedurende deze week is er dan ADO Den Haag. Dus het is gedurende vanaf vandaag tot en met vrijdag. Hoe zit dat? Ja, dus het start vanaf 4:30 tot 6:00 en van 6:00 tot 7:30. Het zijn 2 groepen. We hebben al 150 mensen, dus het is ook gratis. Dat is ook belangrijk om te zeggen. Waarom gratis? Zodat iedereen mee kan doen. En we hebben bij verschillende sponsors daaraan te bedanken om de kosten zo laag mogelijk te houden, want het kost allemaal gewoon wat. Maar de mogelijkheid moet voor ieder zijn. Want het kan zijn dat de jongen goed kan voetballen, maar misschien heeft hij het niet. En daarom willen wij deze keer, omdat het kan niet altijd, want omdat het kan iedereen een kans geven. We hebben het ook samen met ADO Den Haag, Jean-Marc, die zal komen. En dat is een keeperscoach die voor de selectie van Curaçao heeft gestaan, of uit is gekomen. En die zal ook aanwezig zijn. Die komt woensdagochtend. Voor hun is een speciale programma om extra trainingen toch te krijgen. En wij hebben ook bijna 30 keepers. Maar niet alleen keepers die we al kennen, maar ook keepers die keepers willen worden. Waarom hebben we dat gedaan? Ik denk dat Ryan dat zeker weet. We hebben gewoon een tekort aan keepers. We hebben ook een tekort aan keepers met kwaliteiten. En dat is niet door hun. Het is gewoon te veel jongens of te weinig aandacht ervoor. Omdat het meestal om de spelers gaat natuurlijk, de veldspelers. En nu willen we ook keepers eigenlijk inlichten over, hey, keepers zijn is leuk. Wat zijn de technieken? Als er vragen zijn, waar kan ik aan werken? En het geldt ook natuurlijk voor de ADO Den Haag kamp zelf. Dus kom met heel veel vragen. En hierna, wat wij willen, is dat zij teruggaan naar clubs, naar de gewoon lokale clubs die in de competitie spelen. Hey, ik wil keeper zijn. Hey, ik wil doorgaan met voetballen. En uiteindelijk zie je dat de gemeenschap, de voetballerij hier gewoon groeit door één kamp. Dat is eigenlijk ons doel bij ATIP. Oké, en wie heb je dan meegenomen vandaag in de studio? Ik heb net Gerard gehoord en Giliandro heb ik nou de 2 namen gehoord. Kun je dan deze twee jonge heren voorstellen? Ja, zeker. Gerard van Ruitenburg. En eerlijk gezegd, ik heb Gerard deze week leren kennen, maar het lijkt alsof we elkaar jaren kennen. Dus daar zijn we heel blij om. Hij deelt ook dezelfde visie, is ook heel goed met kinderen, ook coach geweest. Heeft ook bij Feyenoord gezeten en heeft zeker wat voor het eiland. En dat heb ik op Aruba ook kunnen zien. En dan heb je Giliandro Leona. Zelf ook voetballer geweest bij Excelsior en werkt heel veel met de jeugd. Dus heeft ook een connectie met jongeren, wat ook natuurlijk belangrijk is. Je moet ook vaak geduld hebben met jongeren, want het plezier spreekt voor zich. Met deze 2 mannen heb ik een goede, mooie ervaring gehad op Aruba. En denk ik dat de jongens op Bonaire daar niet 1 schepje, maar 2 schepjes bovenop gaan zetten. Oké. Goedemiddag, ik begin bij Gerard. Gerard, welkom in ons programma. Ja, dankjewel. Bonaire, is dat anders? Nou, het is inderdaad wel anders. We zijn nu eerst op Aruba geweest. Daar is het allemaal wat drukker en wat iets betere faciliteiten misschien, maar dat weet ik niet. Maar we hebben wel erkend dat er wel veel potentie is. En veel, wil ik dan zeggen, in elke leeftijdscategorie zijn er wel spelertjes die wel aantrekkelijk zijn. Of die dan ook daadwerkelijk de opleiding van ADO in kunnen, dat weten we natuurlijk niet. Want dan moet je verder kijken. Maar er zit wel, ja, ik denk dat er wel mogelijkheden zijn, met name in
in de onderbouw van 14, 16, 12, 14... dat daar wel mogelijkheden zijn. We kijken natuurlijk niet alleen maar naar de allerbeste... maar we kijken ook naar de spelers waarvan we denken dat ze de kwaliteit hebben... om over een aantal jaren wel aan te kunnen sluiten. Dus wij kijken meer, en hebben we ook besproken... dat we kijken eigenlijk 2 jaar vooruit. Nu is het jongetje misschien net niet goed genoeg... maar er zit wel potentie in. En dan gaan we kijken van als we naar volgend jaar weer een keer komen... of misschien het jaar daarop... hoe is dat jongetje dan ontwikkeld? En kunnen we hem dan eventueel een stage aanbieden bij ADO Den Haag? Oké. Giuliandro, zeg ik het goed? Ja, klopt. Zeg eens, wat is jouw kijkje naar? Ik heb van je mensen, jij werkt het meest met jeugd. Scout. Ja. Hoe is Bonaire anders? Nou, ik heb begrepen dat er heel veel potentie is vanuit Jermaine. Ik heb heel veel gesprekken met hem gevoerd. En ik ben gewoon benieuwd naar de hongerigheid van de jongeren hier. En ik heb begrepen dat heel veel jongeren staan te popelen om mee te doen. En ik ben bereid om te zien hoe dat in zijn werking gaat. En ik ben ook bereid om mijn steentje bij te dragen om daar eventueel aan te helpen. Dus ik ben super nieuwsgierig. Oké. Ik heb net Gerard horen praten over de faciliteiten die eigenlijk aanwezig zijn op de eilanden. Ja. Nou, veel verschil is er op Aruba en Bonaire ja, niet. Klopt. Maar het groot verschil is gewoon een tekort in vergelijking met Nederland. Mm-hmm. Ik heb Gerard net ook horen zeggen van, nou weet je, we kijken dan in een jaar in hoe dat ontwikkelen is. En gemiddeld speler hier op Bonaire traint 3 uurtjes per week. In Nederland is dat misschien wel 3 uurtjes per dag. Dan hoe verwacht dan... Kijk, want wat ik altijd zie is... er zijn genoeg talenten, denk ik, hier die rondlopen... die makkelijk in Nederland zou mee kunnen voetballen. En dan praten we over hoofdklasse. Misschien zelfs, laten we zeggen, gewoon van keukendivisie. En daarna naar eredivisie. Maar met 3 uur per week zullen ze er niet komen. Nee. Er zijn ook ouders geweest die hebben gezegd... weet je wat, ik neem mijn kind mee naar Nederland. En je ziet daar gewoon... volgens mij was een ouder vorig jaar naar Nederland verhuisd vanuit Rincon Verspo. En je ziet dan binnen 1 jaar mag hij dan aansluiten bij een BVO. En dan kent hij dan gewoon ergens, volgens mij, ik weet niet meer. Volgens mij gaat hij nu bij Feyenoord of bij PS. Eén van de 2 was het, waarbij hij dan aansluit in de plug. En dan praat ik nu over een jongetje die is maar 10 of 11 of zoiets. Ja. Begrijp? En dan mag hij dan beginnen met meetrainen. Maar hoe belangrijk is het van dat trainen? Want met 3 uur per week, dan kun je zeggen van nou... Kunnen deze jongens wel echt aansluiten op Nederlands niveau? Intensiteit vooral. Ja. Nou, kijk, wij kijken, als ik als scout kijk, en Giuliandro is ook een scout van mij, maar ik ben een hoofdscout bij ADO, van de jeugd. Wij kijken altijd naar een aantal aspecten. En dat heeft te maken met kwaliteit, technische bagage, fysieke belasting, een beetje leervermogen, want je moet wel een beetje weten wat je gaat doen. Ja. En we kijken naar de bereidheid. Dus dat zijn de 4, we noemen het de bluff, de Haagse bluff noemen we dat. Ja. En als een speler nou net niet dat aantikt, dan kan hij zich in een jaar wel zodanig ontwikkelen dat hij dat wel doet. Alleen met 3 uur trainen ga je het natuurlijk niet redden. Dus je moet minimaal 1,5 uur per dag. En dat 4 keer per week moet je gaan trainen. En dan heb je vrijdag nog, of dan heb je zaterdag nog een wedstrijd. Dus je hebt 4 activiteiten. En een wedstrijd is 5 activiteiten, waardoor je moet volle bak trainen en spelen. Nou, aan de hand daarvan kijken we van... Nou, wat is nou de potentie van de speler als hij eerst van 3 keer trainen naar 5 keer activiteiten gaat? Hoe ervaart hij dat? Dat is 1. Kan hij het fysiek aan? Is 2. En is het mentaal ook nog een probleem? Het is de mentale aspect van kan hij het opbrengen... om die van 3 naar 5 keer trainen of 5 activiteiten... kan hij dat opbrengen. Dat is echt heel belangrijk. Ja, ik denk... Als je het zo ziet, dan hebben jullie wel dan de juiste kamp. Want jullie hebben dan een heel intensieve kamp. Ja. Dus aan het einde van de kamp zou je bijvoorbeeld een oordeel kunnen trekken van... oké, we hebben best wel een intensief kamp gehad. En deze jongens, we zitten dan op de 3e dag... en deze jongens zijn gewoon echt helemaal 100%. En als je kijkt op de 4 aspecten die je opgenoemd hebt... en deze jongen tikt alle 4 aspecten aan. Ja. Voordat ze bij ADO Den Haag kunnen... Zijn er ook nog andere mogelijkheden die jullie kunnen aanbieden? Bijvoorbeeld zeg van, weet je wat... Ik kan je niet beloven bij ADO Den Haag. Mm-hmm. Maar in ieder geval kom naar Nederland... en er zijn andere clubs waarbij jullie kunnen aansluiten... dat jullie dan nu al mee kunnen lopen... dat je al meer in de training komt. Want de waarheid is... je gaat er niet voor... er is geen enkele club hier op Bonaire die dat kan aanbieden. Want het is gewoon... de clubs hebben gewoon 2 keer per week... Ja.
hebben zij gewoon het veld. Want de velden worden verdeeld onder de clubs. Ja. Dus één veld, bijvoorbeeld in Nederland 1 club met 7 velden hebt, Ja. heb je over heel Bonaire 5 velden voor alle clubs die aanwezig zijn, voor alle categorieën. Dus heel vaak heb je ook op de velden van, op dezelfde dag trainen er 4, 5 categorieën. Dus dan heb je ongeveer, laat ik het zo zeggen, voor elke categorie U11, die heeft maar, laat ik het zeggen, 50 bij 30 meter Ja, veld, zodat ze daarvan gebruik kunnen maken met 40 kinderen. Nou, dat wordt heel moeilijk ontwikkelen. Klopt. Maar als er dan nog talenten voorkomen, wat ik altijd zie, als er nog diamanten voorkomen, vanuit dat ontwikkeling, dan zie ik altijd van, weet je wat, de potentie is er. Wat als je dat nog is, diamant wordt onder druk gevormd. Sorry. Ja. Wat als je nog deze jongens onder die druk kan vormen? Nou, er zijn 2 aspecten. Kijk, het jongetje moet wel willen. Ja. Dat is belangrijk. Hè? Want je bent gaan voetballen omdat je het leuk vindt. Hè? Want dat is de eerste stap die je maakt. Maar je moet ook wel graag willen. En de mentaliteit van de speler bepaalt of hij wel of niet slaagt. We hadden het toevallig vanmorgen over. Sommige spelers waarvan wij dachten die gaat het halen, die halen het niet. Okay. Maar sommige spelers die heel hard werken, dus mentaal sterk zijn, die halen het wel. Dus het is altijd een beetje, wij kijken niet in een glazen bol, laten we eerlijk zijn. Maar we kunnen wel zien of een jongen potentie heeft. En als hij van 3 keer trainen naar 5 activiteiten gaat, dan wordt hij wel beter. Dat kan niet anders. Ja. Je kan niet zeggen van hij traint 4 keer per week en een wedstrijd dat hij niet beter wordt. Dat kan niet. Want je gaat wel met betere trainers ga je werken. We hebben ADO, we hebben toptrainers. We zitten in de topkwaliteiten van onze elftallen. Maar gaan we kijken wat ervaart dat jongetje nou als hij op de hoogste intensiteit gaat trainen. Nou, als je dat kan opbrengen, dan kom je ook vaker in beeld. Zeker. En om terug te komen op wat je net aangaf, mocht ADO Den Haag bijvoorbeeld een stap te hoog zijn voor zo'n jongere, dan is er in onze netwerk zeker wel een andere vereniging waar zij dan toch wel aan de intensiteit kunnen werken of aan de punten waar een verbetering in moet komen om uiteindelijk dan wel zo'n stap te kunnen maken. Dat is dan wel misschien op een amateurniveau of wat dan ook, maar toch wel die hoge niveau, zodat ze dan toch wekelijks de uren af kunnen leggen die ze nodig hebben om die niveau aan te kunnen tikken. En dat zal misschien niet direct kunnen, maar daar werk je dan natuurlijk gewoon naartoe. Dat is een proces. En dan zitten ze natuurlijk ook dichterbij voor jullie om na een jaar Precies. te komen kijken. Precies. Nou, we hebben natuurlijk een aantal partnerclubs Ja, waar wij precies, mee ja. samenwerken. Dus daar scouten we sowieso heel veel, omdat dat zijn de meest korte mensen die bij ons zijn. Ja. En dan heb je ook een aantal grote clubs die op de hoogste niveau spelen in alle leeftijdscategorieën, onder 11 tot onder 17. En daar komen we natuurlijk frequent. Als wij bijvoorbeeld Spartan 20, of we hebben Alexandria, of we hebben Kwik Alphense inderdaad. Boys. Alphense Boys, dat zijn de Spijkenis. clubs, de goede amateurclubs die op een hoog niveau spelen. Daar komen ook vaak de beste spelers vandaan. Dus je kan altijd een beetje kiezen. Oké. Dus er is eigenlijk genoeg mogelijkheid eigenlijk voor, mochten jullie de talenten dan zien hier op het eiland die aanwezig zijn, dat jullie ze in de juiste richting kunnen sturen. Het hoeft niet altijd Zeker. gelijk te zeggen van ja, je komt bij ADO Den Haag, maar dat jullie in ieder geval advies kunnen uitbrengen. Nou, Dat kijk, je zeker. komt bij ons op stage. Hè. Stel je voor, wij hebben een aantal spelers die vinden wij heel goed. Hè, op ons niveau hier, laten we even duidelijk zijn. En dan gaan we kijken, als we ze nou eens een week of 3 of 2, of moeten we even kijken wat de mogelijkheden zijn. Wij hebben 4 stagemomenten per jaar. We mogen elke speler 4 keer laten komen. En dan mogen we hem nog een keer uitbreiden met nog 4 stagemomenten. Dus als wij twijfelen, denken we, oké, we doen er nog 4. Na die 4 heeft hij 8 stagemomenten gehad. Als hij dan niet datgene brengt, dan houdt het voor ons op. Dan kunnen we hem plaatsen bij onze partnerclubs. Dus dan komt hij alsnog in beeld, Ja. alleen op een ander niveau. Precies. Oké, nou, er zijn eigenlijk verschillende Ja. mogelijkheden, Ja. eigenlijk zoals ik het hoor, voor Ja. deze jongens om eigenlijk door Klopt. te kunnen groeien. Klopt. En misschien ooit een doorbraak uit te kunnen maken. Nou, kijk, dat zou natuurlijk een utopie zijn. Hè. Dat zou geweldig zijn als wij een speler vanuit Aruba, Bonaire of waar dan ook kunnen opleiden, hè, waardoor hij het eerste elftal van ADO haalt of een ander eerste elftal bij een andere club. Want we zijn natuurlijk niet zaligmakend, maar we kunnen wel goed helpen. Dat zou natuurlijk geweldig zijn. En ook een boost voor de spelers die hier zijn. Ja, zeker. Hè, dus voor jonge jongens die herkennen dan van, hé, ik heb ook een kans. Want een andere jongen heeft ook een kans gehad en die heeft hem gepakt. Dus het is eigenlijk een win-win situatie. Ja. Dus, en gedurende deze week, Jermaine, ik hoorde je net zeggen, er zijn 2 verschillende tijden. Hoe ziet de indeling hier eruit?
Ja, dus de eerste groep zijn de jongere groepen, die zijn altijd wat groter. Het zijn ongeveer 100 kinderen. En de tweede groep is ongeveer 50. We gaan gewoon de velden verdelen en een routinesysteem aanhouden. En de tweede groep, daar gaan we aankijken, omdat daar meer, je kan meer gaan voetballen. Oké. Je kan meer, ja. En je zegt dat... wat zijn de leeftijdscategorieën in die groepen? Dus de eerste groep is van 6 tot 14 jaar oud en de tweede is van 15 tot 21 jaar oud. En daarbij, omdat we wouden het wel groot aanpakken, omdat we verschillende leeftijden toch een gevoel wilden geven om het mee te maken. Het scout is een kers op de taart, maar de taart zelf is toch wel het voetballen. Een andere techniek, weet je. Je hebt verschillende culturen en verschillende manieren van voetballen. Hebben we gisteren ook gezien uit Zuid-Amerika. Elke 3 minuten is er een fluitsignaal. Maar het voetballen zelf is ook anders. Dus het gaat ook voor mij interessant zijn. En ook voor de coaches die daar zijn. Om wat bij te leren. En toch een Nederlandse manier van voetballen weer hier te kunnen hanteren. Zeker voor jongens die naar Europa willen gaan. Moeten toch bekend zijn met. Oké, wat wordt er daar getraind? En het kan zo zijn. Hey, paas en trap is meer misschien een opbouw. Een positiespel. En hier op Bonaire is het meestal wel de bal lang. Want je hebt snelle spelers. Dus dat wordt ook wel leuk. Ja. Van jullie, wat is jullie advies voor de jongere ouders die nu luisteren? En die kinderen natuurlijk, kijk, zoals je dat zegt, je praat over utopie, maar die kinderen die hebben hun gedachten, wat maakt niet uit wat jullie zeggen, het blijft een droom. Zeker, Dus ze komen vandaag zeker. allemaal aanwezig met die grote droom en die gaan ze proberen dus aan jullie voeten te leggen. Ja. Wij willen graag gewoon op het hoogste niveau kunnen spelen. Ja. Wat is hetgene wat jullie vandaag vooral op gaan letten? Dat je zegt van nou, dit is minimaal wel gewoon de basis wat er moet zijn. Nou kijk, wat ik belangrijk vind als ik naar een speler kijk, ik naar zijn bereidheid. Wil hij de bal hebben? Wil hij vrijlopen? Wil hij verdedigen? Wil hij aanvallen? Wat doet hij als hij de bal verliest? Gaat hij dan terug om die bal te heroveren? Dat zijn dingen waar ik naar kijk. Gilly die kijkt misschien iets anders. Maar iedere speler moet die droom ook hebben. Ja. Want als je dat niet hebt, dan ben je ook niet gemotiveerd. Nou, en ik heb het nu in Europa gezien. Mensen zijn zo ongelooflijk enthousiast. En de intensiteit van de trainingen waren erg hoog. En dan ook nog op de dag trainen, maar te hitte. Ja. Als je dat 4 dagen doet. En de kinderen komen elke dag terug. En die zijn met zoveel plezier. Doen zij die trainingen. Ja, dan vind ik dan geeft me dat een goed gevoel. En dat zal hier hetzelfde zijn. Dus ik verwacht er wel veel van, als ik eerlijk ben. Okay. Ja, ik kan me zeker wel aansluiten bij wat Gerard zegt. Het is niet dat ik er per se heel anders naar kijk. Ik denk dat we een beetje dezelfde punten hanteren. Maar plezier vind ik vooral heel belangrijk in het spelletje. En dat er niet te veel druk op je schouders komt te liggen. Weet je, er is een hele mooie kans, een hele mooie kamp. En een mogelijkheid voor die kinderen. Probeer er juist heel veel van te leren. Wat ik zeg, als je dan bijvoorbeeld niet wordt gescout of niet wordt uitgekozen, dan is het niet een directe ramp. We proberen dit op de langere termijn ook aan te houden, zodat we dit vaker kunnen doen, zodat jongeren nog steeds de kans krijgen. En als er andere jongeren zijn die de kans krijgen, dat de jongeren die dan niet de kans hebben gekregen wel zien dat er een mogelijkheid is. En dat ze gewoon kunnen werken aan bepaalde punten, motivatie en de wil om aan te passen en het proces door te maken. Nou, we zijn helaas aan het einde gekomen van onze tijd voor het programma. Nou, ik moet zeggen, heel veel informatie. Heel veel goede informatie, denk ik ook. En vooral dat laatste gedeelte. Als er spelers zijn die luisteren, ouders zijn die luisteren, die gedurende deze week mee zullen doen aan het kamp, dan hebben ze eigenlijk vandaag gewoon echt, laat ik zeggen, de voorproefje gehad. Zeker. Dus dat is zeker mooi om mee te geven. Ik wil jullie natuurlijk nog heel veel succes wensen met jullie kamp van ADO Den Haag. En hopelijk, sowieso bij de mooiste club van Nederland, ADO. Hopelijk kunnen we dan een paar mooie spelers erbij krijgen. Dat zou echt geweldig zijn. Ja, van Bonaireaanse afkomst. Dat zou helemaal perfect zijn. Geef me nog een reden om altijd van ADO te blijven houden. Precies. Wees blij. Je hebt een mooi shirt toch? aan. Ja, nee, het is mijn club. Ik heb er altijd, toen ze nog in Den Haag waren, echt Hartje Den Haag, woonde ik echt op het uiteinde van de Hoefkade. Oh, zo. Dus net bij de kruispunt. Dus ik hoefde maar de kruispunt over te steken van de Hoefkade. En was ik bij de stadion. Dus het was altijd natuurlijk mooi om ADO Den Haag fan te zijn. Maar succes vandaag, jongens. Ik ga niet veel meer geven, dus
Nou, ik zie jullie straks wel sowieso op het veld. Hartstikke Zeker bedankt. wel. Dankjewel. Bom, mensen, zeg je dat we dat tourpawe ding in programma Mi Deporte 94.7. Nós sabemos que mais larga, pero naturalmente nós temos diferente informação deportiva que nós recebemos. E nós stay back amanhã. Amanhã, meu colega Randy Winkler tem essa equipa do Nabo e notícia não clara e raspar maneira Randy sopor. Pero já vou aqui até amanhã. Me desejamos um bom começo de semana e feliz dia. Bossa, nota agora que me tá papi com entre lunch que me tinha nesse taco hamburger ding estúdio aqui. Pero bossa unda nang no por bai, na no por bai agora que na Omiras, bossa Omiras a de vakansie. Omiras agora que tá será, naturalmente não se bisa for de 4 até 22 de julho, caminha tinar naturalmente é lugar favorito para o lunch merdilha que comida na de mais duche como neiro conhecer. Pero naturalmente, no olvida aqui na web nang de wing kuta dushi, pero wing tem galinha também. Você sabe que normalmente você bisa cada galinha por ano, pero wing tem 3 galinhas para $10. Tá com antoshon wing. Pero tá assim tá. Punto Blanco Chicken Farm abrir de já luna para já domingo de 10 horas para 10 horas e depois de 2 horas para metade de 4 na Punto Blanco Chicken Farm, tá caminho da botanha também. Eu webo nan de wing. Mas eu webo nan de wing tá tushi. Peters Distribution Banera Supermarket. De Chaluna para Jabiana nanta abrir de 8 horas e meia para 7 horas da noite. Já sabe também Peters está abrir de 8 horas e meia para 5 horas da tarde. Se você comprar qualidade e também